We are embarked on a long journey. Wir haben so vieles geschafft. Wir schaffen das. Money! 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 Britain is leaving the European Union. Just who the hell do you think you people are? Van harte welkom bij het interview, of eigenlijk het gesprek met pater Daniel Maas uit Syrië. Pater Daniel is net geland. Hij komt echt vers uit Syrië en heeft deze nacht niet geslapen. Dus we moeten een beetje mededogen met hem hebben. Misschien een slokje cola tussendoor. Pater Daniel, zal ik... het boek waar het om gaat... Even kijken, staat nog niet op de slideshow. Maar misschien komt dat nog. Het gaat om het oorlogsdagboek van pater Daniel Maas. Zoals u waarschijnlijk allemaal wel weet... woont pater Daniel al sinds 2010 in Syrië. En houdt hij vanaf die tijd ook een journaal bij... over hoe hij het land aantrof voordat het in oorlog was. Voordat het zogenaamd dan burgeroorlog, maar voordat de oorlog uitbrak. En die journaals begonnen stilaan, zeker na het begin van de oorlog, begonnen stilaan een steeds groter publiek te bereiken in België, maar ook zeker bij ons in Nederland. En op die manier stuitte ik ook een keer op de journaals van pater Daniel. En die volgde ik natuurlijk met enorme belangstelling, omdat er een totaal ander verhaal uitsprak dan wat wij in onze media, tv, kranten of wat dan ook uit Syrië horen. Ik denk dat ik genoeg gezegd heb over u. Mijn eerste vraag aan u eigenlijk, en ik hoop... mijn eerste vraag is, wat voor land heeft u vannacht of gisteravond achtergelaten? Goed, hoe is het in Syrië? Maar toch zou ik eerst nog een drievoudig dankwoord willen zeggen. Dus Poetin en Assad hebben ons leven gered. Daarover gaat het. En ik zal zo dadelijk zeggen hoe ik dat land aangetroffen heb. Dank u. Ik wil eerst mijn chauffeur bedanken. Ik ben deze voormiddag geland in Zaventem en die heeft mij veilig op tijd hier gebracht. Ten tweede wil ik Tom bedanken en vooral de man die het boek heeft samengesteld, die ik nooit heb ontmoet en ik hoopte die hier te ontmoeten, maar hij is er dus niet. Boudewijn van Houten, want het is die man die dat boek gemaakt heeft. Ik heb teksten geschreven, maar al lang geleden. Maar hij heeft met zoveel noeste arbeid en kennis die teksten allemaal verzameld. En ten derde wil ik jullie allen bedanken, lieve mensen, want 5 jaar geleden zou dat hier vol rode eieren of tomaten gelegen hebben. Met zulke titel. Het kan nog komen. Nee, ik vraag er niet om. Nee, we hebben miserie genoeg gehad. Maar ik ben blij dat het nu zover is dat er stilaan een mentaliteitsverandering is. Wel, wat land hebben we daar aangetroffen? Om eerlijk te zeggen, ik wil ook nog eens zeggen, ik heb nooit gedacht om een dagboek te schrijven. Dat was het laatste van mijn gedachten. Nu nog niet. Ik heb gewoon maar berichtjes geschreven. Om te beletten dat ze zouden zeggen, zeg, vertel eens, hoe stelt je het daar? Ik ben in 2010 daar. En om vrienden, kennissen, confraters die zeggen, zeg, vertel eens iets. Ik dacht, ik ga dat anders oplossen. Ik ga iedere week een artikeltje schrijven, zo'n kleintje. En dat dan iedereen die wilde, enkele vrienden. Maar dat is ondertussen zo uitgebreid, totdat het dus nu een boek geworden is. Nu, wat heb ik dan meegemaakt voor de oorlog? Niet minder dan een cultuurschok. Ik ben wel een aantal keren in Israël geweest. Enkele bedevaarten gemaakt daar. Ik ben ook wat in Turkije, het huisje van Maria in Efeze bezocht. Maar eigenlijk van de Arabische wereld wist ik niets. Maar niets speciaals. En ik kwam daartoe met de vooroordelen die iedereen daar normaal zou hebben, denk ik aan. Een Arabisch land, moslims, gevaarlijk, zie wat je zegt, wat je doet, of je zit in het gevangen en wie haalt er weer uit? Zo ben ik daar gekomen. En ik heb daar een cultuurschok meegemaakt. Ik heb daar een harmonische samenleving meegemaakt die ik nooit ergens in geen enkel Europees land heb meegemaakt. Een veiligheid die onbestaande is.
De eerste avond had ik een stevig camera gekregen. En ik had die laten liggen, toch wel zeker in een zaal waar veel volk komt. Dus 's nachts had ik al een nachtmerrie. Ik zeg, dat is al het eerste dat ik kwijt ben. Maar lang niet. Je gaat terug naar die zaal en dan ligt daar precies nog op de plaats waar je het gelegd hebt. En in Damascus, als je op de luchthaven met je computer bezig bent en je legt daar je apparaten, wat voor een rapen op bij en je zegt, ik ga even naar het toilet en je komt een half uur later terug. Moet niet denken dat er iets weg is. Er was in Damascus denk ik niet 1 deur op slot. Dus een veiligheid. Ik heb er ook een vrouw die een toeristenbureau heeft. En die een christen is. En die was een keer in de misviering in Kara. En die zegt, zeg als je wilt, dan gaan wij wel, dan ga ik u wel eens een keer Damascus laten zien. Ik ben naar Damascus. Maar die zegt mij, ik heb in Brussel gewoond. Ik heb in Londen gewoond. Ik heb in Parijs gewoond. Ik kan nergens leven in die veiligheid zoals hier. Ik kan om middernacht rust doen. Naar gelijk wie gaan en zeggen, zeg, help me even. Zeg, ziet je dat hier al gebeuren? Dus die veiligheid. Universiteit, gratis. 20 euro per jaar. Dus voor gelijk welke tak. Ziekenhuizen gratis. Ik heb verschillende ziekenhuizen bezocht, ook voor buitenlanders, voor buitenstanders. En dat is het werk van de president speciaal. Alleen de medicamenten moest je betalen. Nu nog. 3 weken geleden ben ik in Aleppo geweest en er was een jonge arts die perfect Duits sprak, want die had in Duitsland gestudeerd. Maar hij zegt, als er met mij is, hij is een jonge chirurg. Als er met mij iets gebeurt en ik moet geopereerd worden en ik zit in Duitsland, dan kom ik naar hier, zegt hij. Nu, dat is onvoorstelbaar. Dus alles gratis. Het land had ook geen schulden. Armen, dat bestond niet. Vluchtelingen bestonden niet. Dat wil zeggen, er waren, ik denk, 1,5 miljoen of meer vluchtelingen van Irak. En die werden onderhouden. En nog toen de oorlog, voor zover als dat kon. Dus als vluchtelingen van buitenaf. Dus dat is, en dan ook die gastvrijheid. Wij waren natuurlijk welkom bij de christelijke families. Het dorpje Kara, dat heeft maar een 250, 300 christenen en een 20.000 moslims. Overwegend, of bijna allemaal, denk ik, Soenieten, dus de harde moslims. We waren natuurlijk welkom bij christelijke families. En je ziet onmiddellijk wanneer je in een christelijk gezin komt, dat is dan natuurlijk heel anders dan wanneer je in een moslimgezin komt. Maar de gastvrijheid is precies hetzelfde. Dus de gastvrijheid die je daar vond bij die Soenieten. En hun Oosterse traditie van mensen onthalen dan nu. Ook was dat de traditie nu. Syrië was wel bekend voor die, laten we zeggen, laïciteit. Een lekenstaat, waar de Fransen geen kaas van gegeten hebben. Die weet niet wat lekenstaat betekent. Als je dat in Syrië zag, hè. Dus een christelijke minister naast een moslimvrouw met een doek om zo. Er mocht geen enkel teken zijn, dat werd ook niet aanvaard. Geen enkel teken van discriminatie of ik zou maar zeggen dat iets dat men zou laten zien, dat men niet hetzelfde, men moet laten zien en men duidt ook aan dat men één familie is. En het is dat wat Syrië ook zal doen overwinnen, ook al is het natuurlijk fel uitgemoord en fel verwoest. Het Westen heeft zich grondig vergist, heeft niet gezien de aard van dat volk, en ik wil ook dat volk niet in de hemel inprijzen. Geen enkele regering is volmaakt, geen enkele president zal volmaakt zijn en geen enkel volk zal volmaakt zijn en er zal overal allerlei onrecht zijn. Maar men heeft niet begrepen dat Syrië één volk is en dat dat volk eensgezind is met het leger, met de regering en met de president. En dat krijgen ze niet kapot. Ze kunnen wel mensen doden en ze kunnen wel de staat ontwrichten en de structuren vernietigen, zoals ze dat tot heden gedaan hebben. Maar die eenheid krijgen ze niet kapot. En het zal die eenheid zijn die het volk zal doen overwinnen. En Israël en Syrië zal als overwinnaar uit deze strijd komen, als een voorbeeld van weerstand.
Voilà, dat is dus wat ik daar ontmoet heb, die cultuurschok. En dan, hoe is dat nu gekomen dat ik zo tot zulke uitgesproken ideeën gekomen ben? Want in het begin, dus 6 jaar geleden, waren de reacties op wat ik schreef, dat was niet min, hè. Af en toe kreeg ik zo van hoogstaanden en intellectuelen. Zeg, jij bent een wereldvreemde idioot, rijp voor de psychiatrie. Een man die dus iedere dag de Gazette las en die dus iedere dag naar het tv-nieuws keek. We hebben geen tv, we hebben geen cassetten, maar wij leven wel op 1250 meter hoogte, dus wij zien het vanuit een beetje een hogere standpunt, zou ik zeggen. Hè? Nou, tussen naken gezegd en gezwegen. Maar dus in het begin, dat was voor mij een schok, hè. En dan lees ik ik heb gezegd over die cultuurschok. Het leven was ook heel, heel goedkoop. Bijvoorbeeld, ook gedurende de oorlog is de basisvoeding dus veel veranderd natuurlijk en veel ellende en veel naar boven gegaan en veel hoge prijzen. Maar de regering heeft altijd gezorgd voor heel lage prijzen voor brood. En in het begin, 10 broden kosten 1/10 van een euro. Tuurlijk zijn dat niet onze broden, maar dat zijn van die grote platte broden, maar daar wordt dan van alles tussen gedaan. Maar als je zo 1 brood gegeten hebt, dan heb je goed gegeten. Dus 1/10 van een euro. En dan lees ik hier van onze VRT-specialist, en daar staat dan bij, Midden-Oosten specialist, die de gebeurtenissen op de voet volgt. Dan lees ik dat hij, als een deskundige journalist natuurlijk, in de huid van de Syriër kruipt en zegt, wij protesteerden en wij vroegen brood en wij kregen kogels. Allee. Wie gaat voor een tiende van een euro voor 10 broden? Wie gaat daarvoor protesteren? Er was geen enkele familie in heel Syrië die, wanneer ze voor 1 euro brood zouden gekocht hebben, dat op 1 week konden opeten. Dus dat was voor mij werkelijk een schok. Die manipulatie en al die leugens ook, die als een waterval daarover kwamen, alleen maar met de bedoeling om een militaire inval uit te lokken natuurlijk. Omdat men wil daar die Amerikaanse pijplijn hebben natuurlijk, van Qatar en van Saudi-Arabië langs Homs naar de Middellandse Zee. En men wil natuurlijk in het Midden-Oosten de macht hebben. Als je de Syrië ziet liggen, dus aan de Middellandse Zee, Libanon, Syrië, Israël, Palestina, Turkije, Irak, Jordanië, dan weet je ook, degene die daar baas is, die is natuurlijk baas in het Midden-Oosten. Hè? Dus het feit dat men dat wil hebben en dat men dan voorwendsel zoekt. En wat voorwendsel heeft men gevonden? We hebben een dictator die gruwelijk is en die moet afgezet worden. Dat is een oogarts, een gemoedelijke oogarts van Londen, die omwille van het feit dat zijn broer in een auto-ongeval omgekomen is, plots president moest worden. En die een beetje geprobeerd heeft om wat democratie te brengen. Natuurlijk is die democratie die is anders dan bij ons. En waarschijnlijk, er is ook heel veel trouwens, nu is er een meerpartijenstelsel, ook een gewoon meerpartijenstelsel. En die persoonlijke vrijheden, dat kon wel wat uitgebreid worden, maar als je dat leven bekijkt en als je die veiligheid en die harmonische samenleving en die goedkope samenleving ziet, dan vraag je je af, who cares over een paar veiligheidsregels of een paar persoonlijke vrijheden. Dus dat was echt de moeite niet. Dat was een zeer aangename samenleving. Ben ik vergeten wat ik wou zeggen, Tom? Dat wou ik niet uitleggen. Dat men een voorwendsel, men moest een voorwendsel vinden natuurlijk om een militaire inval te doen. Want heel de berichtgeving in het Westen is uiteindelijk niets anders dan ons klaarmaken dat wij de wapenwetloop zouden toejuichen. Er moeten meer wapens zijn. Onze nucleaire wapens die moeten vernieuwd worden. Natuurlijk, als je materiaal hebt, dat moet vernieuwd worden.
Er moet meer leger zijn. Moest er ook niet een olie- of een gasleiding van Ja, Qatar dat naar is Turkije toe? die pijpleiding. Dus in 2009, dan heeft de huidige president de vraag gekregen om die pijpleiding, een aanbod gekregen, heel veel geld gekregen, of aangeboden gekregen, om die pijplijn te zeggen. Maar hij zegt, ja, wij zijn trouw, wij tegenover Rusland, dat zijn onze trouwe bondgenoten, en Iran, en wij gaan dat niet doen, want Amerika wilde natuurlijk een dolk in de rug steken bij Rusland, en dan ook Iran afsluiten en de macht hebben. En toen is de oorlog begonnen, in 2009, niet in 2011. Maar wat ik wil zeggen is dit. Dus die president, dat was dus een gemoedelijke man, een oorarts van Londen, die niemand kende. En van de ene dag op de andere wist iedereen wat die deed. En onze kranten stonden vol. Ik ben een keer, was dat in 2012 denk ik, even terug geweest. En ik zag niets aan spotprenten van een president die tot zijn engels in het bloed staat. Die mensen martelt tot de dood. Die met gifgas aanvallen heel de bevolking uitmoordt. Die met containerbommen naar beneden gooit. Wel, dat waren de verhalen die nu nog een beetje nazinderen. Dus op een bepaald ogenblik wisten de mensen niets anders te vertellen dan wat de CIA had opgemaakt. Want ze hadden natuurlijk die gruwelen van die martelingen van gevangenen en zo. Dat vind je in Amerika natuurlijk, daar is er materiaal genoeg. En er zijn ook boeken verschenen, er zijn filmen verschenen, dus er zijn foto's verschenen. Allemaal nep. Alleen om een aanval uit te lokken. En het is gelukkig dus nooit gelukt tot heden. Er is nog een voorbeeld te noemen. Dat een half jaar geleden was er een rapport van Amnesty International uitgekomen. Wat heel veel ophef in onze media veroorzaakte in het Westen. Dus daar wil ik graag ter aanvulling nog even noemen. Dat rapport, daar werd gezegd dat Assad een martelgevangenis zou hebben waar 11.000 mensen zouden zijn gemarteld en vermoord en verminkt. En iedereen nam dat op. Dat was één grote verschrikking en Assad moest weer eens weg. En achteraf bleek dus dat rapport volledig in Engeland was geschreven. Men heeft dus geen Syrische situatie onderzocht of wat dan ook. Op basis van nog geen 10 getuigenverklaringen van Syrische vluchtelingen. Die natuurlijk heel makkelijk te vinden zijn. En dat die nog geen 10 getuigen die zijn geëxtrapoleerd. Volgens een bepaald statistisch model. En zo kwam men op het idee dat Assad wel een martelgevangenis met meer dan 10.000 gemartelde Syriërs zou kunnen hebben. En toen bleek dat rapport gefinancierd was door de Open Societies Foundation van George Soros. Dat de USAID het betaald had. Nou, dat zijn allemaal organisaties die uit zijn op de val van Assad. Dus ja, en als je dan ziet dat zo'n rapport zo enorm opgehemeld wordt in alle media. En terwijl het eigenlijk gebaseerd is op 6 of 7 getuigen. En er zit een enorme geldstroom achter. Ja, dan vraag je je echt af, wat is daar in vredesnaam aan de hand? Wat is die agenda van die mensen die dit allemaal betalen en willen horen? Ja, dat is trouwens een gevangenis bij ons in de buurt. Een kleine gevangenis waar die massa niet eens in kan. Maar er is niemand van onze journalisten die komt kijken. Die dat wil nagaan. Ik wil 1 voorbeeld vertellen van de grootste gifgasaanval die daar gebeurd is. En dat is wat je waarschijnlijk nog herinnert. 23 augustus 2013 in Ghouta. Als dat niet zo tragisch was, dan zou ik daar een bonte avond over kunnen geven. Dan zou ik echt een bonte avond over kunnen geven over hoe dat voorgesteld is. Wel, dus 1 jaar op voorhand zegt Obama, als er in Syrië gifgas gebruikt wordt, dan vallen wij binnen. Dan kunt u toch al denken, dat klinkt een beetje gelijk Bush, die zei, mannen, daar Saddam Hussein, die zei, het valt met vernietigingswapens en hij moet binnen de 48 uur daarmee bovenkomen. Hij wist heel goed dat er die niet waren en dat hij dus niet boven kon komen met die vernietigingswapens en dat zij dus alle tijd hadden om 48 uur zich voor te bereiden en een inval te doen. Dus dat was Obama en dat werd steeds aangemoedigd. Nu, heel die tijd waren er gifgasaanvallen, waardoor de terroristen met de geheime diensten van het buitenland, en dat wisten wij heel goed, zusters van de ziekenhuizen, die belden ons en die lieten ons weten, we hebben weer slachtoffers van gifgasaanvallen van terroristen.
Niemand die ene voet verzette. Maar dat werd wel in de media gehouden zo. Er zijn gifgasaanvallen. Cara de Ponte, die heeft ook ergens een keer een moment gehad dat ze niet goed heeft nagedacht. En dat ze zich heeft laten ontvallen dat er zo'n gifgasaanval geweest was door terroristen. Zomaar terloops. Maar niemand die ene voet verzet heeft om dat na te gaan. Want dat was niet tegen Syrië. Goed. En dan uiteindelijk, dat was zo in de media opgezet, we gaan een onderzoekscommissie sturen naar Damascus. Een internationale onderzoekscommissie voor de gifgasaanvallen. Dat is gebeurd met veel media-omhaal. En die mannen die zijn toegekomen in Damascus. En het wil toch wel treffen zeker dat juist als die mannen toegekomen zijn, vlak onder hun neus, is daar een massale gifgasaanval. Dan moet je als journalist toch al een keer denken, zeg, is dat een toeval? En als er een misdaad gebeurt, dan is toch de eerste vraag die je stelt, wie heeft daar belang bij? Syrië heeft daar toch zeker geen belang bij wanneer dat zo opgehemeld wordt om dan een gifgasaanval te doen. Trouwens, gifgas, dat wordt niet door een gewoon leger gebruikt. Amerikanen kunnen dat gebruiken, maar een gewoon leger heeft daar wapens voor. Trouwens, dat is te gevaarlijk voor eigen volk. Dat is iets voor terroristen. Maar goed, en dan krijgen de grote luidsprekers van heel het Westen onmiddellijk hem. Dus Assad moet gestraft worden. Er is geen enkel onderzoek gebeurd. Niemand heeft één stap kunnen doen om een onderzoek te doen. Maar iedereen, al de grote machthebbers, schreeuwden al dat Assad moest gestraft worden. Want dat hij nu een misdaad begaan had met die gifgasaanval. Zonder enig bewijs. Ze hadden goed afgesproken om te zeggen dat Assad de schuld had. Maar ze hadden vergeten af te spreken het aantal. De ene die zei, er zijn meer dan 200 slachtoffers gevallen. De andere die zei, er zijn er 1000 gevallen. Dat is wel een verschil van 1 en 5. Hè? Je kunt wel zeggen, er zijn 60 doden. En achteraf blijken het er 80 te zijn. Dat is aanvaardbaar. Goed, nog een ander ding. 2 uur na die aanval zijn er 35 video's. Nu zomaar gewoon video's van Hollywood kwaliteit. Heel de wereld rondgegaan. Van stervende kinderen. Zalen die vol liggen met stervende kinderen. Dan denk je, in zo'n massale aanval, hoe kan 2 uur daarna al die zalen vol liggen met kinderen? Vervolgens, er is nergens in die video's een vrouw te zien, er is nergens een moeder te zien, er is nergens een vader te zien. Allee, hoe kan nu toch in het oosten zoiets gebeuren? Kinderen die daar met massa's liggen te sterven zonder dat er één moeder bij is. En verder, iemand die een beetje wist van de situatie, die wist dat er geen bevolking was. Die bevolking was al lang gevlucht, omdat er al lang herrie was. Een ander verhaal, even rusten. Onze overste, die ondertussen in heel Syrië goed bekend is, omdat hij zich werkelijk wil inzetten voor heel Syrië, die wordt gevraagd door de ouders van Latakia. Want 2 weken voor die gifgasaanval is daar een aanval geweest. Hebben ze daar 11 dorpen overvallen, gemoord, gebrand en vooral veel kinderen gekidnapt. En nu vragen ze, zeg, maak eens een lijst op en help ons eens om te weten waar onze kinderen zijn. Of ze nog leven of die gedood zijn of niet. En zij begint een lijst op te maken. En ze komt tot 250. Precies, naam, toenaam, man, vrouw, vermoord, gekidnapt of missing. Ondertussen zijn daar die 35 video's verspreid. En die ouders herkennen hun kinderen op die video's. Er zijn kinderen die gekidnapt zijn in Latakia 2 weken tevoren. En Kerry die heeft dus die video's laten zien in het Amerikaans congres. En die heeft dus verklaard, wat in al onze kranten stond daar. Ik kan niet slapen van het zien van die stervende kinderen. Maar hij kon wel slapen toen ze dat allemaal georganiseerd hebben. Daar kon hij wel goed van slapen. Dus dat was één grote komedie. En nu nog blijft dat zo. Hè? Als je nu krantenartikels leest, dan zal men nog altijd zeggen, ja, waarschijnlijk is die aanval door Syrië gebeurd. Nu, Syrië, alle wapens zijn opgenomen. Trouwens, Syrië heeft die nooit gebruikt. Die kunnen ze ook niet gebruiken. Maar Poetin heeft een hele slimme zet gedaan. Omdat Obama dan met die gifgasaanval met zijn vloot al onderweg was. Bij manier van spreken, Obama zat op dak. En de Engelsen die voelden een beetje nattigheid, die gingen niet meedoen. Ja, hij zat daar. En Poetin als een goede dakwerker, die zegt, ik zal u wel van dak houden. Weet je wat, ik ga aan Assad vragen
of ze de hele rommel, die oude rommel van die gifgas niet willen laten opruimen. Het is trouwens een goedkope zaak, want het is veel te duur om dat allemaal te gaan doen. En hij had dan de indruk zo van, kijk eens, we hebben Syrië gedwongen om van nu af hun chemische wapens op te geven. En zo is dat gebeurd. Zo heeft Poetin Assad Obama van tak gehaald en zijn ze begonnen. Maar onze journalisten, die doen nog altijd gewoon voort. Hè. Dus in 4 april hebben ze dus weer een aanval georganiseerd. De gifgasaanval door de internationale commissie, door de internationale coalitie natuurlijk. En dat wordt met de regelmaat van de klok aan Assad toegeschreven, terwijl er geen enkel bewijs is. En terwijl ze ieder onderzoek, onafhankelijk onderzoek, boycotten. En er wordt geen enkele mogelijkheid gegeven om enig goed onderzoek te doen. Maar er worden wel rapporten gemaakt, hè, waarbij dan gezegd wordt dat Syrië de schuld heeft. Ze blijven dat doen. En dan krijg je de minister van Nederland daar, die zegt als de keizer zonder kleren. Hij zegt ja, dat is de schuld van Syrië, want ook wij hebben een zelfstandig onderzoek ingesteld en wij weten dat het hun schuld is. Zegt je, dus een man die gewoon niet weet waarover hij praat. En die dan zo het verhaaltje van de CIA verder vertelt. Wel, dat is de oorsprong. Ziet je, dat heeft mijn bloed doen koken. Maar waarom schrijf ik dat? Waarom doe ik dat? Omdat ik mensen wil wijsmaken, de manier waarop jij meedoet met de mentaliteit, daardoor staat jij ofwel aan de kant van de slachtoffers, ofwel aan de kant van de moordenaars. En er zijn zoveel vrome mensen en mensen van goede wil, die niet beter weten en die iedere dag hun krant lezen en die iedere dag naar tv-nieuws kijken en dus totaal niet weten wat er gaande is, want dat is allemaal gemanipuleerd, wat Syrië betreft, hè, en die gewoon meedoen. En die beseffen niet dat zij bezig zijn met dat volk verder uit te moorden en de internationale gemeenschap aan te moedigen om nog meer wapens te sturen, om nog meer te vernietigen. Ik ben in Aleppo geweest 3 weken geleden, waar wij onder andere een keuken hebben voor 30.000 maaltijden iedere dag. Enfin, 5 dagen in de week, er zijn 2 dagen dat er niet gewerkt wordt. Hè. Dus 5 dagen in de week, 30.000 warme maaltijden. Niet van containers van hier of daar, maar van de plaats. Dus met 150 mensen die betaald worden. Dat zijn meestal weduwen, want er zijn heel veel weduwen. Hè. De meeste slachtoffers, dat zijn allemaal soldaten. Dus die geheime diensten hebben dat zo georganiseerd dat de soldaten waren die waren het mikpunt. Dus voor een 30.000 per dag. Maar dan in Oost-Aleppo ook, dat is onvoorstelbaar. Wat een ruïne, dat is één ruïne. Dus ze zullen het heropbouwen. Maar dat is één ruïne. En dat zou dus de bevrijding moeten geweest zijn. Hè? En het is vanaf het moment dat het leger daar de overwinning begon te behalen, dat dan de internationale gemeenschap begon te schreeuwen, er moet een wapenstilstand zijn. Natuurlijk om de terroristen opnieuw te bewapenen, of er moet humanitaire hulp zijn. Voor de terroristen natuurlijk. Hè. En zo worden wij bedrogen langs alle kanten door massamedia en door politici helaas. En zolang dat het geval is, zullen wij blijven schrijven, zullen wij blijven protesteren. In de hoop dat mensen een beetje tot reden komen. Dan zeggen mensen, waar dient dat nu toch voor? En wat heb je nu toch te maken met een volk? Wanneer een volk met zulke overgrote meerderheid een president kiest, wat heb jij dan als recht om je daarmee te moeien? Dat Amerika komt zeggen, ja maar die man heeft geen recht voor de toekomst. Ja maar, moeten wij zeggen of wie toekomst heeft in de regering van Amerika? Laat hen dat uitwissen. En laat Syrië gerust. Dus de grootste weldaad die het Westen zou kunnen doen is wegtrekken. En ook een beetje betalen voor de verwoestingen die ze daar hebben aangericht. Hè. Dat ze daar een beetje helpen. Maar de president heeft al gezegd, geen enkel land komt hier helpen voordat zij de banden verbroken hebben met de terroristen. Ze zijn niet meer naïef. Dus je komt niet helpen, zo gezegd, met een achterpoortje om dan opnieuw terroristen binnen te laten. Nu, Syrië zal overwinnen. Maar het zal nog lang duren, want Amerika heeft enorm veel geld geïnvesteerd. Saudi-Arabië heeft miljarden geïnvesteerd en ze hebben er niets voor teruggekregen. Tot heden. Israël ook, ze hebben er niets voor teruggekregen. Integendeel. Poetin is de enige die nu
gezag heeft. Iran heeft zijn plaats daar, de Hezbollah. Wij danken ons leven ook aan de Hezbollah eigenlijk, want dit is in 2013. Kunt u daar wat over vertellen? Want dat is wel een heel mooi verhaal. Wel, in 2000, dat is het volgende boek, denk ik. In 2013, dan zat ons dorpje met 20.000 inwoners, vol met 80.000, waarvan 60.000 terroristen, zwaar gewapende terroristen. En dat komt omdat Kara, dat ligt tegen het anti-Libanon-gebergte, dat is maar een boogschut, 15 kilometer van de Beka-vallei. En het is daar dat de terroristen zaten. En dat is allemaal illegaal natuurlijk, maar Kara was altijd zo een dorpje van kleine of minder kleine illegaliteit en criminaliteit, zo met die smokkeldiensten. En dat is ook de reden geweest waarom dat op een bepaald ogenblik heel veel terroristen van Damascus en heel veel terroristen van Aleppo afzakten naar Kara. En dat er in het begin niets gebeurd is met ons, dat is te begrijpen. Want de mensen van Kara zelf, dat zijn Soenieten, dat zijn dus moslims. Maar die leven wel in grote vrede met ons. En die zijn ons wel zeer goed gezind, nu nog. Wij leven in vrede. Alle dagen heb ik moslims in de Eucharistieviering. En toen de kolonel moest gaan vechten met zijn soldaten in Aleppo, komt hij naar mij. En hij vraagt of ik hem wil zegenen. En hij weet goed dat dat niet is zo van Allah, dat is in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. En dat is een Soeniet. Dus wij hebben heel goede relaties. En de moslims die zijn ons ook zeer goed genegen. Dus die moslims hebben aan die terroristen gezegd: mannen, voor uw eigen veiligheid en voor onze veiligheid, handen af van dat klooster. Als je daar iets mee doet, dan komt het leger en dan zijn jullie er aan, dan zijn wij er ook aan. Dus dat is te begrijpen. Maar dat blijft niet duren. Hè? Dat is dus maanden hebben die mannen daar van daaruit overal aanslagen gepleegd. En uiteindelijk, ons klooster, dat is een van de meeste archeologische sites van heel Syrië. Uit de 6e eeuw, met een Romeinse toren van de 1e eeuw. Nu, er is niks meer van over. Er zijn misschien een paar steentjes van onder. Dat is allemaal in de 6e eeuw opgebouwd. Maar dat is van de Romeinen had daar een toren. En dat was een uitkijktoren die heel de streek beheerste. Dus je gaat wel begrijpen dat de terroristen dat niet laten schieten. En hoe dat gekomen is, dat die 60.000 niet in staat waren om een handjevol fraters en een handjevol zusters en enkele kinderen, enkele gezinnen in te nemen. Ik weet het niet en niemand weet het. Maar er is waarschijnlijk iets gebeurd in de zin van, op een bepaald ogenblik is er een groep van die terroristen die in onze tuin zaten, die is naar het Libanongebergte gevlucht. En daarna is een andere groep, dat is misschien een epidemie geworden. En dan de zondagmorgen om 4 uur, wij herinneren het ons nog zeer goed, wij zaten dus in de crypte, iedereen in één plek, en die deur valt open, en daar rolt daar een man binnen, en die roept, de Soeniet, het is over. En het was het moment dat de meeste groepen vertrokken waren. En de naam van die man, de Soeniet, dat was Ruach Allah, dus de geest van God. Dat is een naam. Maar wij waren wel blij. Dank u wel. Zullen we naar de vragen toe gaan? Is dat... Ja? Ja, is dat goed? De eerste vraag die was hier. Goedemiddag, ik heet Theo Habrecht. Nu is het volgende, die terroristen, dat zijn toch moslims, dacht ik, hè? Ik weet niet, ik denk dat er heel wat christenen bij zijn ondertussen, hè, van Europa. Ja, de meeste zullen moslims zijn, maar er zijn er heel wat van hier en van Europa. Hè. En er zijn, tegenwoordig zijn er heel wat mannen die zogezegd gebrainstormd of gebrainwashed zijn en die trekken naar daar. In de idee van, in Syrië, dat is zo'n beetje de apocalyps. Als ik daar strijd voor Allah en daar sterf, dan ga ik recht het paradijs binnen en krijg ik 72 maagden. Als er nog voorraad is, denk ik, en erbij dan. Hè. Maar die 72 maagden zijn, volgens mij zijn dat nonnetjes van boven de 80 jaar. Ja. Goed, maar daar wil ik niet over discussiëren, want daar heb ik geen... Nee, maar wat het tragische van die zaak is dat de terroristen kunnen wel gedood worden, maar die ideologie kan niet gedood worden. Die ideologie die blijft leven. Dus, en dat is het dwaze. Zolang als jongeren, en stel je maar voor dat een van uw kinderen zo denkt. Ik moet die kinderen gaan vechten voor Allah en als ik dan sterf, dan heb ik direct het paradijs.
Je zit er maar mee. Hoe krijg je dat uit zijn kop? Maar staat dat niet in de Koran dat dat zo is? Ja. Heb je dat boek al gelezen? Ja. Daar word je niet vrolijk van, dacht ik. Nee, je wordt niet vrolijk van. Oké. Kijk, voor de moslims en de christenen, het probleem is precies omgekeerd. Hè. Voor de islam, het probleem zijn niet de moslims, maar het probleem dat is de islam. Voor de christenen, het probleem is niet christelijk geloof, maar het zijn de christenen. Dus wij moeten een beetje meer ons bekeren om het christendom te beleven. En die moslims die moeten een beetje tot besef komen om van hun islam vanaf te geraken. Ja, maar die durven niet, dat gaat niet. Die mogen er niet uitstappen, anders worden ze kapot gemaakt. Dat is het probleem, hè. Wel, ik bedankt dat je met een zeg hebt mogen doen. Dank u. Maar het is aan ons om onze wortels opnieuw te herontdekken en te beleven. En ons niet te laten platwassen. Philippe de Villiers die heeft zijn laatste boek geschreven onder de titel Zullen de klokken nog luiden? Dus alsjeblieft, laten we proberen dat wij niet gaan onze klokken stilleggen, omdat de minaretten hun groep moeten kunnen uitzenden. Om nog terug te komen op die terroristen, of die coalitie, zijn er dan meestal buitenlanders? Wel, ik ben er geen specialist in, hè. Maar er zijn heel veel buitenlanders, en het is in ieder geval van buitenlanders dat georganiseerd. En een mooi voorbeeld is daar het Vrije Syrische leger. Hè. Dat is kort gezegd, dat is absoluut niet vrij, het is helemaal niet Syrisch en het is helemaal geen leger. Dat zijn gewoon bendes die van buitenaf georganiseerd zijn. En helaas, nu zijn er veel van Europa ook bij. Hè? Ik vraag me af de rol van Turkije daarin, maar die hebben precies een beetje zich omgekeerd. Eerst hebben ze waarschijnlijk samengespannen met Saoedi-Arabië, maar nu hebben ze een bondgenootschap met Rusland. Turkije. Ja, kijk, ik denk... Niet een raadslachtig geval. Ik denk dat dat een truc van Rusland is. Rusland wil proberen zoveel mogelijk de schade te beperken. En Turkije zit nu in een moeilijk pakket. De man die had gedacht dat hij het Ottomaanse Rijk zou kunnen veroveren. In Aleppo hebben zij dus met één slag 130.000 families in de armoede gegooid. Door al de fabrieken te ontmantelen, alles mee te nemen zoals ze vroeger in de Ottomanen vroeger al gedaan hebben. En dus al die economie kapot te maken. En hij wilde dus het Ottomaanse Rijk. Trouwens, Antiochië, dat is het hart van het christendom eigenlijk. Het is daar dat Petrus 7 jaar bischop geweest voordat hij naar Rome getrokken is. Het is daar dat Paulus zijn verkondiging van het evangelie begonnen is. Vandaar is het christendom wereldchristendom geworden. En dat is nu Antakya, dat is door Turkije ingenomen, dus heel dat stuk. En hij wilde nu natuurlijk nog meer nemen, hè. Dat is niet gelukt. Dat zal waarschijnlijk de mensen niet bekend zijn. Maar dat was tussen de twee oorlogen. En Frankrijk had daar een mandaatgebied in Syrië. En om Turkije op hun kant te krijgen, hebben ze een stuk van Syrië aan Turkije gegeven. En Turkije natuurlijk, die zei dank u wel, maar die bleef neutraal. Ja. Dus die hebben dat nog altijd. Hè. Maar nu is het denk ik Rusland die zo diplomatisch is, dat ze Amerika een beetje buitenspel gezet hebben, want Amerika heeft niets gedaan tegen terroristen. Integendeel, die hebben die allemaal gevoed. Hier en daar in onze kranten stond dan de internationale coalitie heeft die maar er was weinig van, die hebben wel het Syrische leger en depots, ze hebben heel veel verwoest. En nu in Raqqa hebben ze dus, de internationale coalitie heeft heel Raqqa, dat is totaal verwoest. Met duizenden doden, wordt geen woord over gezegd. Dus maar alles wat kan tegen Rusland gezegd worden, wordt daar gedaan. Nu, Rusland heeft geprobeerd, natuurlijk Turkije als de kant zonder enig vertrouwen, dat zij zogezegd meegehaald zijn voor het staakt het vuren in Syrië, wat natuurlijk een goede zet is. Nu moet Turkije samen met Iran en met Rusland. Iran en Rusland zijn sterk genoeg om Turkije te zeggen, man, jij moet ook een rol spelen. En Turkije, denk ik, die is bijna uitgespeeld. Hè. Die is blij dat hij nu weer een beetje op het podium mag staan. Maar er is geen enkel vertrouwen, nog van Syrië, nog van Rusland en nog van Iran voor Turkije. Maar ik kom niet tussen die politiek.
Ik heb mijn standpunt gezegd en waarom ik het schrijf. En dan moeten ze maar verder uitzoeken hoe dat zit. Nog verdere vragen? Ik had graag geweten van waar dat al die informatie komt. Ik heb begrepen dat u woont op 1200 meter hoogte, zonder kranten, zonder tv en weet ik veel. De mentaliteit van de mensen daar kan ik goed begrijpen. Maar heb ik nu begrepen dat Assad nog altijd die even zachtvaardige mens was toen dat hij tandarts was? Toen hij wat? Toen dat hij tandarts was in een vorig leven? Oh, tandarts, hè? Enfin, hij is voor tandarts gestudeerd. Maar waar komt al uw informatie ten opzichte van al die internationale... Ik leef in een internationale gemeenschap, hè? En wij hebben vanaf het begin heel intens meegeleefd met de situatie daar. We hebben contact met mensen van heel Syrië. Maar ik zal u iets vertellen wat voor mij de schok geweest is. Vanaf het begin, wanneer die herrie begon, dan waren de Libanese zusters die zeggen: hier gaat precies hetzelfde gebeuren als wat ze bij ons gedaan hebben in Libanon. Ze hebben haat willen zaaien onder elkaar en oorlog gevoerd voordat wij wisten dat het van buitenaf georganiseerd was. Dus wij waren een beetje op voorhand verwittigd. En we hebben gezegd, een van de grote gevaren zal zijn de waarheid. De eerste slachtoffer van een oorlog zal de waarheid zijn. Dus we hebben in november 2011 een oproep gedaan aan onafhankelijke journalisten over heel de wereld. En ze mochten bij ons logeren. Nu is het geen 3-sterren hotel, maar als je mocht komen in een land dat volop in oorlog is en je krijgt een week logement. En wij zouden ook zorgen voor een grote persconferentie in Libanon, in Beirut. Dat is ook gebeurd. En Beirut, dat is toch een schakel zo, en dat wisten ze. Natuurlijk van hier, onze alweters die hadden dat niet nodig, maar we hebben wel die Wesley Tapley, ik weet niet of je die kent, een Amerikaan, dat is een fameus man. Dat is een echte christen. Dat is een man die heeft nu al 2 of 3 biografieën van de presidenten geschreven. En daar staat dan heel fier op, niet geautoriseerd. En een historicus, maar een man die weet waarover het gaat. Van Iran, die fameuze Shamira, hoe heet ze ook weer? Dat is ondertussen een vriendin van het klooster gebleven. Zij, al haar rapporten die ze schrijft, stuurt ze ook altijd door. Van Algerije, van Frankrijk. Dus dat was een hele club van een 16-tal journalisten. Dat was juist op het moment dat ze zo gruwelheden gedaan hebben in Homs. Daar werden werkelijk mensen dus onthoofd langs de straat. En dat was allemaal de schuld van Assad. En dat was zo erg dat we zeggen, we gaan zorgen dat er internationale journalisten zijn die daar min of meer veilig naartoe kunnen, die dat kunnen zelf vaststellen en die dan iets kunnen doen. En dat heeft wel iets betekend. Ze hebben wel enig maar dat was maar een druppel op hun. En dan s'avonds kwamen die mannen terug en die vertelden hun ervaringen. En inderdaad, in Homs. Dus iedereen vertelde, ook die terroristen daar, hè, het leger heeft hier vermoord en het leger heeft hier vermoord. En die mensen vroegen dan, geef ons een lijst, want wij gaan dat dan bekendmaken wat een gruwelheden het leger doet. Geef ons een lijst van die doden en geef ons een lijst van die aanvallen. En dan, nee, maar dan moet je daar gaan vragen. Bij de volgende terroristenbende was datzelfde daar. En om een duur hebben die mannen dan toch een lijst gekregen van 200 doden, zo gezegd. En ze zijn begonnen zoeken. En de 40 eerste, dat waren allemaal gewoon levende mensen. De lijst die ze zoeken, dus was allemaal één fantasie. En dan vertelden ze ook, daar die boerderij, het leger is hier gekomen, heeft alle koeien afgeslacht, heeft de mensen allemaal vermoord. En er waren geen boerderijen te zien. Dus het was allemaal één nep. Maar ze hebben wel gezien hoe die terroristen daar in die straten daar lijken hadden liggen. En hoe die zieken, dat was gruwelijk, dat was werkelijk gruwelijk. Dus, en die mannen die hebben dan s'avonds hun verhaal verteld. Dus wij waren een beetje, hun ervaringen, ze waren ook op verschillende plaatsen geweest. En ondertussen weet je natuurlijk dat er bepaalde mensen zijn die onafhankelijke journalisten zijn. Die werkelijk rapporten maken, niet voor een of andere krant, of niet voor de CIA, of niet gecontroleerd door
En dan komt je op bepaalde nieuwigheden, nieuwsberichten en je hoort van de mensen rondom u. Maar inderdaad, ik wil geen enkele deskundigheid, nog op politiek gebied, nog op diplomatiek gebied, nog op journalistiek gebied of wat voor gebied ook wil ik voorwenden. Maar niemand kan mij beletten om te vertellen wat ik zelf gezien heb. En ik heb het begin van de oorlog in ons dorpje zelf gezien, met mijn eigen ogen. Heel toevallig. Want moesten we het geweten hebben, zou ik het waarschijnlijk niet gedurfd hebben. Wij werden regelmatig uitgenodigd door de pastoor. De Grieks Melkites, dus de katholieke Byzantijnse pastoor. En wij kwamen daar dan in de parvoer samen. Wij hadden dan wat eten, we maakten dat eten zelf en wij discuteerden met de jeugd daar. En tevoren gingen wij dan bidden bij de zieken, de christenen, maar wij werden ook uitgenodigd door de moslims. En heel hartelijk ontvangen. Dat was altijd even aangenaam. En op een zekere vrijdag in 2011, het was na het gebed ja, dat was een tempel vroeger, dan is dat een kerk geworden en nu is dat dus een moskee. Wij komen gewoon door die straat, voor die moskee, waar we altijd gingen, want daar, die straat in rechts, daar is de pastorie van de pastoor. En het was toch zo raar, er was een bende van jongeren die schreeuwden en riepen en foto's maakten en schreeuwden tegen de president. En wij wisten niet goed wat er gaande was. Heel vlug zijn we daar doorheen gegaan en we zijn naar de pastorie gegaan. En de pastoor zegt, wel, sinds enige tijd zijn hier groepen van buitenaf, zijn niet eens van hier, en het zijn niet eens Syriërs. Dus er is van alles bij. Die komen hier herrie maken en die nodigen onze jeugd uit om daar foto's en filmpjes van te maken en naar Al Jazeera te sturen en daar krijgen ze geld voor. En zo Al Jazeera bewees dan dat heel Syrië in opstand was tegen die dictator Assad. Zo, dat is het begin geweest. En het verhaal heb je precies hetzelfde gehoord van de lucht in Homs. Voordat hij vermoord is, heeft hij nog 2 of 3 interviews en die hield zich helemaal niet met politiek bezig. Pater Frans van der Lucht, de Nederlandse pater. Ja. En die heeft precies hetzelfde verteld. En waar hij zegt, ik heb gezien hoe die opstand begonnen is. Het waren gewapende bendes die met geweren daar waren en die schoten naar de veiligheid in. Die schoten naar de soldaten, natuurlijk wordt er dan teruggeschoten. Maar alles werd omgedraaid. In Banias is er een keer, hebben de terroristen aan de hoofdweg aan 2 kanten een ongeval veroorzaakt zodanig dat er een opstopping was. Dus het leger komt tegemoet om te helpen. Er waren sluipschutters op de bruggen en die hebben alle soldaten neergeschoten. En wat zeiden onze gazetten hier? Die dictator is zo gruwelijk dat hij de soldaten die niet op eigen volk willen schieten, laat vermoorden. Dat was het verhaal. En dan kookt u bloed, verstaat je? Dank u. U had nog een vraag? Ik heb niet alleen een vraag, maar ook een opmerking. Ik heb zelf in Syrië gewoond, van 1996 tot 2011. Ik heb gewerkt voor een instituut dat u waarschijnlijk kent, ICARDA. Kent u ICARDA? Landbouw, Internationaal Landbouwonderzoekscentrum in Tel Hadia, niet 30 kilometer van Aleppo. Mijn opmerking is dat ik uw verhaal in grote lijnen volledig ondersteun. Dat klopt ongeveer. Ik heb wel enige kanttekeningen of president Assad zo'n zachtaardig figuur is als u hem voorstelt. Maar in grote lijnen hebt u gelijk. Mijn verhaal, dat ik niet in boek zal zetten, en het uwe, komen in grote lijnen overeen. Een andere opmerking die ik heb is wat u ook verteld hebt, de eenzijdigheid van de media. De informatie die over Syrië verteld werd. Het is een zeer grote verantwoordelijkheid van onze media van niet uw verhaal te brengen of van andere mensen die Syrië zeer goed kennen. En tenslotte een vraag, een zeer pragmatische vraag. Hoeveel uur is het nu
om vanuit Damascus Aleppo te bereiken. Van Aleppo? Van Damascus naar Aleppo. Hoeveel uur doet u daarover? Er is geen vlucht van Damascus. Nee. Met de wagen. Is het veilig? Ja. Het is veilig. Er zijn veel controleposten, maar het is heel vriendelijk en het gaat. Wij hebben alleen dus van Damascus naar Karaan, dat zeggen naar Homs. Jawel, het is veilig, ook naar Aleppo. Maar het duurt wel langer. Voor Damascus is dat denk ik 2 uur en een half. Toch? En dat is maar een 100 kilometer. Omdat er heel veel controleposten zijn. Het gaat heel vlot. Je moet alleen je pas laten zien en zo. En als wij nu naar Aleppo gereden zijn ook. Het is alleen daar de kant van Idlib zeker. Hè? Daar zitten nog voor daar is nog een gevaar. In Idlib zitten daar zit rebellen. Maar voor de rest. Nu, ik moet u wel toegeven ook zeggen, kijk wat heel die situatie van Assad en dat oosten betreft. En we hebben ook mensen die gezegd hebben dat ze voor de oorlog in het gevangen gezeten hebben. Dat was helemaal niet dat gruwelijk verhaal. Maar het minste dat je over politiek sprak, dan blijkbaar had je dat zitten. En Assad had wel, die familie had wel heel veel invloed in heel veel. Dus dat is zeker zo. Dat heb ik willen zeggen met die persoonlijke vrijheden. Maar het is toch wel eigenaardig dat die man nu, hij wordt toch wel door heel door alle lagen van de bevolking steeds meer gedragen. Ook omdat hij ondubbelzinnig gekozen heeft om hier te blijven. Hè. Dus men heeft hem ook ooit gevraagd. In 2012 was zijn laatste uur eigenlijk aangebroken. Hè. En hij zegt, waarom zijt je met uw familie niet gevlucht? En hij zegt, ja, hoe kan ik vluchten en aan de mensen zeggen, blijf in Syrië, want het land zal eens opgebouwd moeten worden. Hoe kan ik dan met mijn familie vluchten en daardoor tonen dat ik de eigen veiligheid van het leger en van de veiligheidsmensen niet vertrouw? Hij zegt, ik ben Syrië geboren, ik zal in Syrië sterven. Nu, ik heb ooit in Brussel is er ooit een persconferentie geweest door een mediawerkgroep, omdat er ook iemand van is die getrouwd is met iemand van Aleppo. En die was ook gruwelijk kwaad over al die verhalen die er... En zo hebben ze mij een keer uitgenodigd. En ik heb ook in alle naïviteit natuurlijk willen steunen. En er stond een man recht, keurig in zwart pak, in Brussel. En die begon mij de volle laag te geven. Gij als christenen, gij zijt de steunpilaren van de gruwelijkste dictator ter wereld. Jullie zijn het die het volk ten onder helpen, want jullie beletten de democratie. En hij had een man naast zich die zwaar gehandicapt was. Kijk eens, dat is hier het resultaat van Assad. Dat is een man die gemarteld is door de soldaten van Assad. Daar stond ik. En ik zeg tegen hem, meneer, ik kan niets van al wat gij vertelt ontkennen. Maar ik kan zeker niet bevestigen wat jij vertelt. Maar ik had dat woord nog maar gezegd. Stond daar een oude vrouwke, stond recht. Hij zegt, pater, zegt ze, dat manneke, dat ken ik toen hij nog niet kon lopen. Hij is in 30 jaar niet in Syrië geweest. Hij is nu de vicevoorzitter of de ondervoorzitter van de Syrische coalitie. Dat is veranderd. Dat is de zogezegde officiële regering die door het Westen dan erkend werd. De Syrische Nationale Coalitie. En later is dat dan de Syrische Nationale Raad geworden. Hij wordt betaald door Qatar om zijn eigen volk uit te moorden en zijn eigen land te ontwrichten en te verkopen. En ik was gered. En achteraf kwam dat manneke vragen en zei, zeg, kunt je mij uw e-mail niet geven? Ik zeg, maar man, uw vrienden hebben al onze kabels doorgekapt. We hebben geen internet. En dat was toevallig, toen was dat waar. De terroristen hadden alle kabels doorgekapt. Is er nog een vraag? Ik denk dat dat dan de laatste zal zijn. Nee. Ik wil u hartelijk danken voor uw toespraak, voor uw lezing en het prachtige verhaal over Syrië wat we nergens anders lezen. Ik wil u ook bedanken dat u daarvoor helemaal naar de boekenbeurs in Antwerpen bent gekomen om dit te vertellen. Zoals gezegd, het boek dat is te krijgen in een boeks stand 301. Dus ik hoop dat u daar straks ook bent en de pater zal daar signeren.
Dank u wel.